dan gaan we die neerzetten. Die heb ik binnen staan, want het is vrij vochtig buiten. Nou, vochtig in die zin dat het niet regent of zo. Maar we beginnen met de Explosion Colors. Even kijken of die goed staat. Kijken hoe die gaat. De camera iets verder weg zetten, dan komt hij iets beter in beeld. Zo, hoppa.